Ramon Sinkeldam, mooi rondje, zei je vanochtend. Dat bleek, hè? Ja, ja. Verrassend. Wel heel zwaar, hoor. Dat was zwaarder dan verwacht. Maar zwaar genoeg, blijkbaar. Heeft dat die zware wedstrijd in jouw voordeel gewogen? Ja, uiteindelijk denk ik wel. Ik had een goede dag en ik ben vrij snel. Dat was een lastige aankomst. En zeker, ik ben niet snel genoeg om Groenewegen op een vlakke spin te kloppen. Maar het was nu en een lastige aankomst en een zware wedstrijd geweest. Dus het was genoeg. Voor jou ideaal dus? Ja, perfect. Gisteren heb je al gezegd in de ploegbespreking, ja, ik moet het eigenlijk gaan doen. Ik ben goed, dit rondje ligt me goed. Je blaakt dus van het zelfvertrouwen. Nou, niet per se hoor. Ik ging met een vrij open doel hierheen. En ik had niet heel veel druk voor mezelf. Ik wist wel dat ik goed was, maar ja, we hadden een plan om een zware wedstrijd te maken. En in een klein groepje naar de finish te rijden met diverse goede mannen. Een Teunissen of een Dumoulin of een Omen. En mocht er sprint worden, had ik wel vertrouwen in mezelf. En dat heb ik wel laten weten gisteren. Dus op het moment dat het de laatste ronde in ging en een groep bleef, toen hebben we ook gezegd, we gaan voor Sinkeldam en zoveel mogelijk ondersteunen naar de sprint toe. Het verschil was uiteindelijk heel klein. Wanneer wist je, ik ben het? Ja, een paar kilometer naar de finish, toen de motor naast me het doorkreeg. Dus dat was wel echt speciaal, ja. En toen? Ja, toen gelukkig waren mijn ploeggenoten er snel bij. Ja, dat was wel speciaal. En nu? Ja, je staat hier in het rood-wit blauw, gouden medaille. Je wilt zometeen snel terug. Wat gaan jullie doen zo? Ja, eerst even naar de bus toe de jongens bedanken. Die heb ik al een tijd niet gezien naar de finish. En dan naar huis toe. Mijn vrouw is thuis. Die komt elk jaar kijken en dit jaar niet. Dus dat is wel jammer eigenlijk. Ja, maakt dat het dan nog enigszins zuur? Ja, best wel. Maar ze zagen het wel en mijn zoontje ook. Die was super blij. Dus zo snel mogelijk naar huis. Dankjewel. Geniet ervan.